Nog een paar uren en dan is bekend hoe het Friesland stemt had bij de provinciale en wetterskipsverkiezingen. Wij jou er joen wie het waardig omtinken on. Onder andere mijn collega Onno Valkena, die zit op het provinciehuis in Ljouwert en bloot er de hele joen om verslag te doen. Onno, wat kist het nota sissen over de opkomst? Die opkomst liep het heel knap. Op dit moment staan er weer 30 mensen te wachten in het provinciehuis om in de provinciekamer te stemmen. Want ja, mooier plak om je stem uit te brengen van het Friese parlement is er natuurlijk net. En er zit er buitendoor ik nog een regen van tussen de 4 en 10 mensen. Dus je moet er echt wat voor oerhaar om hier in Ljouwert op het provinciehuis je stem uit te brengen. Ja, binnen deze verkiezings nou ik oors als fjouwer Jelien? Zeker, dat denk ik wel. Het zullen wel eens historische verkiezingen worden kennen. Want we binnen ontnota in Friesland wend dat eens altijd of het CDA of de Partij van de Arbeid de grootste partij is. Het is nog maar heel bot de vraag of jong let, als er een uitslag is, of dat dan nog het geval is. Dus we krijgen een oorpolitiek longskip. Ja, zoals al zijn, nog een uren van een jong kinderen nog gestemd worden. Mensen die uit het werk willen komen, die hebben dus nog even de tijd. En nu is verslagjouwer Geldo Sietsma, die is op het stembureau bij Holwert. Ja, Geldo, hoe is het er? Rint het er wat terug? Ja, klopt. Wie krijgt in het stembureau in Holwert, in het dorp. Ik praatte daar met de voorzitter van het stembureau, Auke Douwes. En hij zei van, ja, van een morgen om 10 uur, doe toch nog even, dit komt net goed. Hij wie een beetje, hij zegt een beetje zwart in. Hij dacht, zo volle mensen binnen nog heel dan net. Zo het dan toch net zo volle lipje hier. Maar ja, het zijn midjes uren, 12 uren heen. Ik wien er toch al zo'n 360 mensen te stemmen west. En dat is, hij zei lieke volle als Fjouwerelien, maar de vagge in de provinciale statenverkiezings. Dus maar die opkomst zit het hier in Holwert goed. Maar dat is wel opvallend door de gemeentelijke cijfers. Want in heel Noord-Eerst-Friesland is rond nota de opkomst 18%. Wil staat Fjouwerelien dus 28% weer. Dus toen misschien zeggen, de Holwert is heel motiveren om naar de stembureau te gaan. Of in de rest van de gemeente lijkt het dan net zo heeg. Nee, inderdaad. Wij komen dadelijk bij Jim Verom. Eerst al iets impressie van deze verkiezingsdag. Om 11:08 van de morgen gaan naar de stembureau zitten. En commissaris van de Koning Arno Brok, die hier bezit bij een stembureau op Skilge. Het is een mooie dag. Het is altijd een feest van de democratie. En dat we dan hier wijzen mooi. En nou ik op Skilge, dat is toch wel bijzonder. Nou, het gaat best. Ja, er zijn een soort mensen geweest, voor Pijm dan. We zitten nu aan 100 personen. Ja, dat is wat meer dan normaal. Nou, wie het makkelijk om een keuze te maken, Joert? Ja, daar heb ik net zoveel moeite mee, hè? Nee? Nee. Ik hier al eventjes zitten te zien en alles. En nou ja, wat wil ik nog meer? Wat wil ik voor mezelf vind ik belangrijk. En hoe is de sfeer hier? Ja, dit is gezellig. We hebben een mooie dag, maar ja, zeker. Maar je lekkere dingen bij de koffie dus het. Nou, het had genoeg in de media geweest. En men had het er altijd, men is die net horen en men is daar net horen. En ja, en dan leert nou de mensen niet wat maar komen. Ja, want als ze net stemmen, hebben ze niks in te brengen. Jou bent een trouwe stemmer. Ja, wij wel. Dat moesten ze weer verplicht stellen, net als vroeger. Het is altijd wel makkelijk de huidige regering de schuld te geven. Maar die andere lui die moeten het toch maar waarmaken. Het is een prachtlocatie. Ik doorgaans te zeggen het mooiste hier in Waardhoeken. Vind je het mooi dit, hè? Ja, dit is prachtig. Prachtig werk. En ja, jou helpen ze de democratie. Je maakt je een poll. Ja, een voorspelling, hè? Wat jongen de opkomst wijzen stil. En wat hebben we jou invult? Hoeveel mensen komen er? 60,1%. 60,1%, wat je krijgt. Ja, maar het Leiderman liet beetje, hè? Ja, en die Friese stembureaus die worden heel iets toegankelijker van mensen met een behinding. Van de 458 stembureaus in uw provincie binnen de dit hier maar 3 dat je net maar een rolstoel inkomen kunnen. Er is soms aandacht voor. Zo dacht ik blikken in Smellingelaan werd in het gemeentehuis een primeur weer. Voor het eerst koer Sietske de Vries uit Drachten, die het blien is, stemmen met een stemmal. Goedemorgen. Morgen. Sietske rent er elke keer wat je doen dat ze net zelfs stemmen kan. De vorige keer ben ik naar het stembureau te gaan en ik zei van, dit is het papier, ik wil graag daarop stemmen. Doe het maar van mij of wijs me maar waar ik stemmen wat. Maar dat is natuurlijk net een manier. Je moet gewoon zelf stemmen kennen.
Ja, we vinden het belangrijk dat mensen die echt net zien kunnen of slecht zien binnen, dat die ook gewoon kunnen stemmen. En daar was de gemeente wat voor. We zijn de enige gemeente, bij meerdere gemeenten en terecht ook. En hij is al een peken broed, dus het is een trek, want het zeven. Het stem wordt maar de stemmal een stuk makkelijker voor mensen die het net goed zien kennen. Ik weet op welke partij ik stemmen wil. Dat ging dus aan tellen. Nou, en zo kom ik bij de partij, weet ik die ik ga wil. En dan ben je al je lietse gatje zien en dan kan ik daar het partijleed zien zetten. Gestemd. Bij verschillende stembureaus zitten prokkelduo's achter de tafel. Die bestaan uit één persoon met een beheining en één zonder. Op het gemeentehuis van Dantebril binnen dat Elroy en Roelof. Omdat heel veel mensen met een beperking nog wel eens vergeten worden of niet geaccepteerd. Zoals het eigenlijk hoort te zijn. De democratie is van elke niet. Ik van mensen met een beperking. En in het beleid worden ook dingen besluiten over deze mensen. En dan is het mooi dat ze er zelf ook wat over te zeggen hebben. Het is wel belangrijk dat iedereen gewoon zijn stem moet en mag uitbrengen. Ook al heb je een beperking, dat maakt helemaal niks uit. Iedereen is gelijk. En waarom nou verslagjouwer Gjaldo Sietsma in Holvet? Ja, als ik aan Holvet denk, dan denk ik aan Holvet on Zee. Speelt dat dossier ook nog een rol bij de stemmerij, Joet? Ja, als de Holwert zei het inderdaad Holwert on Zee. Het project leidt eigenlijk al 10 jaar op de planken. Intussen is het er al aardig 4 mei. Maar ja, dat gat in de dik, dat is er nog altijd net. Nou joeg de provinciale steden joeg een negatief advies over de plan. En nu is het vanzelfs is uiteindelijk wel vaststemd, maar is het een nieuw provinciaal bestuur vanzelfs dat er dat de noten zet mat. Dus of mensen hun keuze daar terug beïnvloeden wordt, ja, de ene zijde gaan mensen sprutsen, de ene zijde van ja, nou daardoor ben ik toch wel echt naar een andere kant van het spectrum gaan. Maar een oor zei Biggelix van nou, dat hele Holwert on Zee, dat maakt het mij niet uit. Nou, ik had hier nou met mensen op praat en de stemming die rinnen wat uit in. Ik had BBB-stom en dat ga ik maar de landelijke verkiezingen en al dienen en dat ga ik nou weer dienen, ja. En waarom is dat die partij zo onlut? Omdat ik vind dat er verandering komen maat in de politiek en deze partij die spreekt mij wel aan. Zo links mogelijk, hè. We hebben al linkse samenwerking, dus dat is al heel mooi. En ik hoop dat we aardig goed worden. Je zou nog wat meer naar links loert, jij wel in Friesland? Ja, dat is altijd goed. Hè. In Friesland, dat is krekkers bij Holwert on Zee, dat moet meer een natuur niet worden. Joen, dan komen stadig gewoon de eerste uitslagen binnen, maar ook de definitieve opkomstpercentages. De hele verkiezingsjoen die is streekrucht te volgen hier bij Omroep Friesland in het programma Friesland kiest van 8 uur aan. Verslagjouwer Onno Valkena, we zeggen hem niet eens al even, die is er van de joen ook bij. Ja, Onno, wat voor verkiezingen binnen het ontnotaal is? Nou, dit zijn bijzondere verkiezingen, denk ik. Want op dit moment hebben we in Friesland nog een provinciaal bestuur. Dat bestaat uit de partijen CDA als grootste partij, Partij van de Arbeid, VVD en FNP. Dat is nog maar heel bot de vraag of die 4 partijen nog wel een meerderheid hebben. En dat betekent dus dat we een oortype provinciaal bestuur krijgen zullen. Naar alle gedachten, ik maar meer partijen als nou. En het is heel best mogelijk dat de BBB daarbij gelijks een grote rol in speelt. Op het moment dat de BBB de grootste partij is, ja, dan had hij het vatouw. Dus dan is het om de onderhandelaars van de BBB om on te gaan hoe het verder moet en wat de eerste stappen worden zullen. En dat is natuurlijk wel spannend, maar een nieuwe politieke partij. Ja, er moet eerst vanzelfs nog gestemd worden. Daarna moet er ook nog teld worden voordat we al die uitslagen hebben. Dat gaat dit hier wat oors als oors. Zak in gewoon gemeentes monier nog op kandidaatniveau teld worden. Wat voor gevolgen had dit eens voor die uitslagen en hoe laat dat die bekend binnen? Ja, dat nemen ze de sneltelmethode. Dus eerst tellen op partijniveau en pas later op kandidaatniveau. Dat ken ik omdat de definitieve uitslag, ik maar de vakafstemmen, die wordt pas na je weken bekend. Maar dan is er wel al een uitslag op partijniveau. Ja, en er wordt heel zwaarvoudig geteld. Maar een nieuwe methode, de krachtmethode, dat we de flaters die je eruit hellen. Lieke goed, mijn hege opkomst, Likas op dit moment. Kan het nog best een heel skoft worden voordat er straks wat is als een verriedige uitslag.
commissaris van de Koning Arno Brok, die stribbert erbij om alle voeren wat presenteren te kennen als een verrierdige uitslag. Maar het provinciehuis bloedt iepen rond 2:08. Ja, en dan hebben we natuurlijk dat programma Friesland kiest. Daar ben je er live bij. Hoe zucht dat er van een jongen uit? Nou, dat is om 8:00 begint dat. Live op radio, live op televisie. Vanuit een eigen studio. Je inrucht in het provinciehuis. We zeggen waarom op de oude hier in politiek. We praten met mensen die het uitzwaaien uit de provinciale politiek. Maar ik, mijn nijkommers en natuurlijk in de rin van de joen hield ik meer uitslagen. Presenteren van Simone Scheffer. En reacties op die uitslagen. Ja, en hoe dat uitpakken zal, dat is natuurlijk best spannend. Want ja, de enigste peiling die er echt staat docht, dat is de stembusuitslag. Dank u wel, Onno Valkena.